Wil ze straks alcohol kopen, dan moet ze een pas nodig hebben. En zonder pas kunnen ze geen drank krijgen. De pas wordt verplicht voor jongeren rond 24 jaar. Het bedrijf Sesam op het Jereveen had hem ontwikkelen. Op de pas staan er geen gegevens. Het houdt alleen nog aan of de persoon oud genoeg is om drank te kopen of net. De fingerprint van hun wordt verzeuteld op de pas opslaan. En dan is de pas bij hun. En zodra ze dan zeg maar, bijvoorbeeld in een kroeg komen en ze bestellen een biertje, dan doen ze de pas in een kaartlezer, lezen de vinger op de sensor. En als dan de pas met de fingerprint met elkaar erin komt, dan gaat er gecontroleerd worden als ze oud genoeg zijn. En dan krijgt inderdaad de barman of barvrouw krijgt dan een groen luchtje als ze oud genoeg zijn en een rood luchtje als ze net oud genoeg zijn. Onleiding is een onderzoek van de gemeente van Verlinië. Daaruit die blikken dat minderjarige ben 56 van de 80 keer drank krijgen bij een kroeg of winkel. Ik koop het eerst in de supermarkt meestal en dan ga ik daarna indrinken. En dan ga ik daarna op stap en dan drink ik op stap nog een biertje. En kruist het altijd samen? Nou, soms legitimatie, soms niet. Het is een beetje verschillend, maar meestal wel. Die controle die we nu hebben met de huidige identiteitskaarten, die is gewoon moeilijk. Waarom? Identiteitskaarten die binnen 4 jaar geldig. En als je in je makkelijk maatje litten hebt op die 14e, en dan ben je 18, ja, dan is het heel moeilijk te zien als het best op die zusken. Daar wordt een heel soort misbruik van maken. En dan, omdat iedereen hier 18 plus is, ja, dan krijgen ze alcohol hier. Dus we moeten toch naar een dichter systeem gaan. Nevens de ontwikkelaar is de alcoholpas betrouwbaar, omdat een vingerafdruk net verhoort en de pas dus net uitwisselen wordt in. Wils de drankverkeerders achter het initiatief stenen, zullen gewoon jongeren de pas net zou zitten. Ik vind het overdreven, maar goed. Hoe zou dan? Nou, je kan toch gewoon zien aan iemands hoofd of van de foto of je het bent of niet. Dat heeft geen zin. Wat jongere kinderen die gaan oudere kinderen wel voor zich laten halen dan. Heeft er geen probleem mee om die vingerafdruk in te leveren? Nou, dat vind ik niet zo'n probleem verder, maar ik vind het alleen wat overdreven. De passen binnen aast vergeest te krijgen bij alle verkeerpunten van alcohol. Nevens de ontwikkelaar wordt de vingerafdruk alleen nog voor de alcoholpas gebruikt.